lieve mensen. Wij leven hier in het Sprookjesbos meestal lang en gelukkig. Heel soms gebeuren er dingen die net even anders lopen dan gepland. Zo zal Wolf nu eigenlijk zijn eigen culinaire show geven. Maar ik hoor net dat hij wat later is. Gelukkig hebben we zoals altijd een oplossing hier in het Sprookjesbos. Daarvoor hoeven we slechts 3 keer te stampen. Daar gaat hij. 1, 2, 3. Voor al mijn hulp, hè. Rappen, krappen en... Oh, kapotte lappen. Ah, hoeft u slechts 3 keer te stampen. Oh, wat is dit voor gekkigheid? Waarom staat hier de keuken van moeder Geit? Ah, oeh. En wat doen jullie hier? Kijken. Kijken? Waarnaar? Naar jullie, ik ben maar alleen. Ja, niet helemaal, maar toch. Ja, maar goed, op die manier. Jullie komen voor een avond vol plezier. Met dat wolvendier? Ah, enig. Ja, ik mag dan wel net zo aardig zijn als die klier, maar ik heb plezier. Dat gaat niet zo 1, 2, 3. 4. Mier. Spier. Bier! Oh, vaak hier. Ik neem snel een ander woord. Dan kan ik weer even voort. Ik hoop niet dat het u stoort, maar het is dat de rijm nou eenmaal bij mij hoort. Poort? Koord? Skoort? Hoort? Ja, dat had ik al gezegd. Ik kan dit niet. Oh. Ach nee, een lied. Ach nee, toch. Ik voelde me een beetje ingewekt, omdat de rijmen niet zo lekker werd. Ik wil gewoon praten. Snap je? Ja. Maar men lacht met vaak uit en ligt in de neus. En dat vind ik eigenlijk niet zo leuk. Huilie, huilie, huilie. Grapje! Ja. Waarom zit ik in dit showtje? Ik kom niet lekker in dat flootje. Ik fluit tulpen uit de grond, maar de zult dan weer gezond. Ik ben geen gekkie op een kleedje. Ik ben wakker en dat weet je. Ja, weer is mijn sprookje niet. Wat een ongemakkelijk lied. Dus ik ga nou snel op zoek naar mijn rijmwoorden. Goed, dankjewel, Vakier. Ik zie Wolf nog niet aankomen, dus misschien kan ik ondertussen wel even een mop vertellen of zo. Wat is blauw en zit... nee, wacht. Wat is bruin en... 97. Hoe ging die nou ook alweer? Wat is groen en... Oh, nee, Philip weg is gezien. Oh, waar ben ik? Hallo? Geitje Benjamin, wat doe jij hier? Nou, ik speelde verstoppertje met mijn broertjes en zusjes. Mama was boodschappen doen in de stad. En toen ik langs het open raam liep, fluisterde ze... Verstop je onder de klas. Sorry, dat versta ik niet. Verstop je onder de klas! Ah ja, dat fluisterde jouw moeder terwijl ze boodschappen deed in de stad? Ja. Dus terwijl zij in de stad was, Ja. een paar kilometer verderop, Ja. fluisterde ze... Maar wacht, u denkt toch niet dat het iemand anders was die dat zei? Nou, Oh, toch niet de wolf? Ach, dan moet ik er snel vandoor. Anders zit ik niet alleen onder de klos. Dan ben ik op de klos. Hallo. nou, ik weet niet wat Wolf precies van plan was met Geitje Benjamin, maar... Ach, kijk, daar zul je hem hebben. Het duurde even, maar dan kunnen we nu echt gaan beginnen met de culinaire avond met Wolf. Ja hoor, daar is hij dan, uw chef de cuisine.
boodschappen halen, maar welkom in mijn keuken. Ik ga vandaag wat heerlijks voor mezelf en voor u klaarmaken, want ik heb boodschappen gedaan. En nog wat anders gedaan. Ik ben wat later, tot mijn spijt. Sorry, ja, maar enfin, een pan. Met water, ik ben ook overstuur, ja. Die gaat straks op het vuur. Maak u klaar, want vanavond wordt het culinair avontuur. Met bloem, ei en boter. Ik maak boter, ja, wat zij zongen. Maak ik wat lekker voor u klaar. Ja, waar zijn die handjes? Met bloem, ei en boter. Niet alleen mee, wie ook handen. Zeg ik vrienden, lieve vrienden, die anderen ook. Hierbij, elkaar, hartstikke goed, zo spontaan. Met bloem, en dan zeg ik bloem, ei en boter. Boter, dat zei het goed, hè? Ja. Maak ik wat lekker voor u klaar. Met bloem, ja, slagnummer. Ei en boter, maar die boter. Ach, nou zit, kom maar. Maar zeg ik vrienden, lieve vrienden, hierbij elkaar. Nou, let op. Bloem. Ei. Nog één keer. Boter, ja. Nou, hebben jullie opgelet? Bloem. Boter, en? Ja. Sjoe, dank u. Applaus voor jezelf. En nou vraagt u zich natuurlijk af, wat voor lekkers gaat hij maken? En ik dacht, ik laat mij inspireren door mijn publiek. Maar als ik zo rondkijk, zie ik dat er weinig smakelijks tussen zit. Alhoewel, meneer, gaat u eens even staan. Ja, oh, draai eens een rondje. Ja, nee, wacht, laat maar, ga maar zitten. Ik heb natuurlijk wat voorbereid. Ik dacht aan een rood vlees. Nee, rood vel. Nee, vet. Vetvel. Rood vlees. Nee, een red velventaart. Ja. We hebben 1 fan. Maar nu denk ik... Nee, want dan denken jullie dat ik alleen maar aan Roodkapje denk. En zo zit ik niet in elkaar. Heus, dat heb ik in mijn vorige soloshow al uitgelegd. En wegens succes wilden ze nog een show. Ja. Ik mocht het alleen niet meer hebben over dat hele voorval betreffende La Cap Rouge. Dus maak ik graag van de gelegenheid gebruik om dat andere sprookjes uit te lichten. Daar waar ik ook volledig verkeerd uit de verf kom. Kent u de 7 geitjes? Assepoester? Nee, die niet. Daar zat ik niet in. Nou, nog 1 keer terug. Nu wat enthousiaster alsjeblieft. Kent u de 7 geitjes? Ja! Nou, ik ga het toch nog eens uitleggen. Ja, doe het gewoon. Ze zeiden, doe maar. Hier, doe maar. Afijn. Het was een tijd geleden, ik zocht naar een ontbijt. Het was een tijd geleden, oh, toen zag ik moeder Geit. En ik dacht, wat erg, die vrouw laat haar kroost alleen. Is toch erg? Ja. Dus ik ging naar hun huis, het was goed bedoeld van mij. Want moeder was niet thuis, ik maak die geitjes blij. Door ze op de vleepel zet en de baby zit te zijn. Hallo, ze schrok zich toen dood. Dus ik stak mijn hoofd in de zak met poeder. Nou, poeder. Zo leek ik op hun moeder. Maar dat had weinig zin. Ze trapte er niet in. Ik zag ook wel verdriet. Ja, want mijn moeder was er niet. Die was gaan shoppen in de stad, maar ik wilde helpen. En toen
Nee, het was echt een leuke tijd. Maar die moedergeit kwam daar uren op te proppen. Terwijl ik iets wilde verstoppen. Ik zei, dit klinkt wat gek. Ik weet nog wel een plek. Voor een geit of 6. En dat was een groot succes. Ja, verstoppertje spelen is zeg maar echt mijn ding, hè. En moeder Geit wilde meteen meespelen. Ja, ze had geen idee waar haar geitjes waren. Dus zij fanatiek zoeken. Ja, dat ene geitje had ze zo gevonden. In de klok. Dit staat geen echte klok. Maakt niet uit. Het is toch erg dat je zelfs je jongste geitje niet laat winnen? Ze kan gewoon niet tegen haar verlies, die shopgeit. En dat zoeken duurde zo lang dat ik dacht, ik ga maar even een dutje doen. En terwijl zij zocht in het kabouterdorp, onder de steen van Langnek en bij het huisje van Roodkapjes grootmoeder. En precies daar gebeurde het. Want die oude taart had ineens een helder moment. Toen ik verstoppertje deed met de wolf, moest ik in zijn buik, zei ze. En ik dacht, nee! Nee! Lekker dramatisch, hè? Nee! Nou, wat weet u wat ze deed toen ze me vond? Die fanatieke meid van een geit. Ze knipte me open, graaide alle geitjes uit mijn buik alsof ik een bak sokken in de uitverkoop was. En riep, gevonden! Ik heb gewonnen! Zo kinderachtig. En vervolgens ging ze ook nog aan iedereen rondbazuinen dat ik haar kinderen wilde opeten. Terwijl, hallo, wie laat hier haar eigen kinderen alleen? Huh? Niemand laat haar eigen kind alleen. Ik kan het mis een uur zo. De rest van het geld ging naar het zomerplein. Maar goed, die moeder kreeg het wel voor elkaar dat iedereen haar geloofde. En met iedereen bedoel ik ook echt iedereen. Zo ook die goedgelovige padvinder met zijn geweer. Terwijl ik wilde alleen maar helpen. Ja. En trouwens, ik ben hartstikke vegetariër. Heus. En daarom ga ik speciaal... Ben je ook vegetariër? Nee, oh, nou goed. Ik wel. En daarom ga ik u vanavond laten zien wat je als kerstverse vegetariër allemaal op tafel kunt zetten. Kom. Met boter, ei, bloem. Want dat worden natuurlijk... Bokkenpootjes, ja, hartstikke goed. U krijgt de koelkast. Nou, waar zijn die handjes? Kent u de ruimte van ons? Bokkenpootjes, maar die blijft vast zien. Ja, bokkenpootjes, ga er altijd in. Ik heb geen zin in vlees of partij. Nee, vanaf nu enkel vega voor mij. Dus die gewoon zo is passie. En ik zeg nee tegen water, ik weer nee. En dat goed dagje, ik krijg er weer. Want bokkenpootjes, ja bokkenpootjes, ja bokkenpootjes, die gaan er dan echt in. Stink voorzichtig. Ja, gaat het? Heb je wat water nodig? Oh, heb ik ook niet, dus maar af. Wat ik wel heb, kijk, hier het voorbeeld. Het recept van mijn oma. En ik maak er vandaag niet 1. Niet 2. Niet 3. Niet 4, maar 7! Ja! Ja, goed gegokt. En waarom 7? Gewoon omdat ik 6 te weinig vond. Fijn, omdat ik straks mijn handen vol heb, wil ik u nu graag voorstellen aan mijn hoofdingrediënt. Assistent. Mag ik een groot applaus? Geitje Benjamin! Ja, ja. Ah, nee, wat is dat beest? Wat? Weggelopen? Je meent het, ik was erbij toen het gebeurde. Maar, hallo? Ik moet nog eerst wat anders doen. Hallo? Oh,
Ach, en ik had hem nog zo verteld te verstoppen onder de klos. Is die gewoon weggelopen? Ik ben geschokt. Geintje Benjamin. Ach, zo ondankbaar. Dat is net zijn moeder. Terwijl... Ik wilde alleen maar helpen. Ja, gewoon een keer iets goed doen. Terwijl ik altijd alleen maar... Er smijten, maar mijn tijd zit er alweer op. Ja, dat zelf ook niet. Maar kom volgend jaar aan de slag tijdens een nieuwe culinaire avond. Dan maak ik gewoon jullie rode velle taart. En dan wordt er met een eerlijk recept van. Dat smaakt niet zoet als uur. Ja, mag in de zon en in de druk en zoek op. Zo achterin. Ja, maar het maakt niet uit. Lag ik wat te rusten in mijn huisje. En ik loerde naar die plank. Zie je het? Ja, daar dan, ja. In mijn oog viel ineens op een boek. En ik begon te watertanden. De recepten van mijn oma. En ik werd leuk van nostalgie. Ik zag allemaal lekkere kapjes, hapjes. En wat ik dacht, ai, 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 het is geen grapje. Dat smaakte zoet, als puur, dat smaakte naar de zomer. Dat smaakte zoet, als puur, dat smaakt nog steeds naar meer. Dus wie weet al, ja, dat is de mooie bakken. Alles gaat er kapot de volgende keer. Ik ga van het dus. En even met hem. Hoofdingrediënt zoeken. Blijf zitten, er komt nog een toelicht. Die weer springen, want dan kan ik niet aan. Geintje Benjamin! En zo was dit de culinaire avond met Wolf. Heel eerlijk gezegd vond ik het allemaal gebakken lucht. Dat doet me trouwens denken aan... Maar dat, lieve mensen, dat is voor een andere keer. Geintje Benjamin, dat smaakte zoet. Als puur, dat smaakte naar de sofa. Dat smaakte zoet. Als puur, dat smaakt nog steeds naar meer. Dus wie weet al, ja, dat is het voor je bakken. Hallo, want ik pak alles gaaf voor de volgende keer. En dan mag mezelf meneer, kom gezellig nog eens langs. Misschien rond etenstijd. Geen zorgen, ik ben hier. Geintje Benjamin! Hallo! Bedankt voor het kijken en check ook nog even een van deze andere video's. Vergeet niet om te abonneren en onze socials te volgen.